Duizenden herinneringen aan dit mooie gebouw. Ieder komt er graag en voelt zich thuis bij jou. Voor jou klinkt nu ons feestelijk gezang. Van hoera, wij blijven hier nog lang. Maar bovenal veel acties in dit gebouw. En 20 mooie rozen, 20 mooie rozen, 20 mooie rozen voor jou. La, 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 la. 6000 wafels, heerlijk en lekker vers. Met een toefje slagroom en een rode kers. De 45 schilders aan het werk. 300 kruisjes voor de kerk. Dat alles wordt perfect gemaakt in dit gebouw. Daarom 20 mooie rozen, 20 mooie rozen, 20 mooie rozen voor jou. La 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 la. 9 mooie gastvrouwen staan voor ons klaar. 8000 kopjes koffie in een kalenderjaar. De 35 poppenkleertjes aan het werk. En 9 vergaderingen voor een nieuw hek. Voor al die kleine dingen nodig voor man en vrouw. Dus 20 rode rozen, 20 rode rozen, 20 rode rozen voor jou. La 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 la. 100 bloemenstukjes op de voorjaarsmarkt. Buiten wordt geveegd, gemaaid en aangeharkt. 12 nieuwe ramen in de muur. Helaas betalen wij een hoge huur. Toch willen we jou niet missen, blijf ons altijd trouw. Daarom 20 mooie rozen, 20 mooie rozen, 20 mooie rozen voor jou. Heel mooi ben je nu weer in de verf gezet. Dat moet ook, er wordt altijd op jou gelet. Bezoekers kijken door de oprijlaan, verbaasd over wat hier dagelijks wordt gedaan. Je staat voorwaar te pronken als een mooie vrouw. Dus 20 rode rozen, 20 rode rozen, 20 rode rozen van jou. La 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 la. 80 jaar getijden sta je nu al voor ons hier, waar veel mensen werken met oprecht plezier. Met klei en hout, metaal en taal, het maakt niet uit. We zijn je nu echt dankbaar en zingen tot besluit. Het zijn de kleine dingen waar ik veel